Welkom dames en heren. Het is de 49e week van de jaar. Bijna Santa Claus. Santa Claus. Ja, ik ga mijn schoenen even zetten. Ik ga mijn boom deze weekend opzetten. En mijn schoenen met mijn water. Oké, alright. Dames en heren, ik ben één donkere person dat heeft geen problemen met Santa Claus. Oké? De rest van de donkere person, mensen dat hebben problemen met Santa Claus, is dat je hebt geen verstand van bepaalde dingen. Oké? Ik niet. Ik vier Santa Claus. Ik vind het geweldig. Dus, dames en heren, in deze week een groot diefstal wordt ontdekt. Oké, het is zoiets als deze grote diefstal was even aan de beurt. Deze grote diefstal is gedaan door een Romley of boodschatten. En het is een man en een vrouw. Er is een groot diefstal dat wordt ontdekt in deze week. En deze mensen worden echt kapot. Oké? Dus er is een man. Deze man is een buitenlanderman. Of hij reist veel. Het is een Romley of boodschatten. Hij is either buitenlander of hij reist veel. En hij en een vrouw, dat is een Romley of boodschatten, zit heel veel fraud te doen. Oké? De energie van de rechter is hier. De rechter gaat block, freeze, intercept of blokkeer deze mensen rijkdom. Omdat mensen nou recognize hoe deze mensen aan zijn rijkdom komen, is door andere mensen op te lichten. En deze grote oplichterij is jaren aan het gang. Het is iemand dat je kent. Het is een Romley of boodschatten man en vrouw. Het is iemand dat je kent. Deze mensen hebben opgelicht heel veel. En het wordt gefreezed door de rechter. Oké? Een eind is hier voor een Romley of boodschatten person. Mensen is nou van op de hoogte wat deze vrouw samen met een Romley of boodschatten man heeft gedaan. Deze Romley of boodschatten man is een man die vanuit het buitenland of die reist heel veel of die heeft zaken in het buitenland. Maar deze man en deze Romley of boodschatten vrouw, een eind voor de vrouw. Omdat deze man wordt kapot. Allebei wordt kapot. En alle assets worden geblokkeerd. Oké? Wordt freeze. Oké? Dat is wanneer die kan niks anders doen. Dus deze vrouw, een eind voor deze vrouw. En deze vrouw moet alle geld wat ze heeft gekregen van een overheidsinstitutie terug betalen. Oké, dit is een Romley of boodschatten vrouw. Deze Romley of boodschatten vrouw deed dingen dat was niet van toepassing. Deze vrouw krijgt geld. Oké. En deze vrouw krijgt geld om de volste benodigdheid. Oké, dus deze person kunnen uitkeren of dat soort dingen. Of geld om de volste benodigdheid even krijgen. En mensen nou have deze person een overheidsinstitution. Nou have deze person kapot. Is een Romley of boodschatten vrouw. Deze person is nou kapot, oké? Dankzij, omdat deze mensen, deze koppel, steal van andere mensen. Dankzij een stiermaker of steenbok vrouw. Want het is zoiets als deze mensen gebruiken een stiermaker of steenbok vrouw. Informatie of data om deze diefstal te doen. Oké, dus er is zoiets als deze stiermaker of steenbok informatie of data was verbruikt door deze mensen om een grote oplichterij. Het is zoiets als deze Romley of boodschappen persoon. Een eind voor deze persoon omdat de corporation ziet dat deze vrouw gebruikt als stiermaker of steenbok vrouw data en informatie om heel veel geld te access. En een corporation institution nou is van op de hoogte dat de informatie dat deze Romley of boodschappen person heeft gebruikt is voor een stiermaker of steenbok person. Dus deze koppel, het is een koppel. Oké, voor sommige van jullie is iemand dat je weet, ken je broerman, je broervrouw, tante, oom, dat soort dingen. Deze koppel wordt nou echt kapot. Oké. Dus ik zal zeggen, dus kom als een verrassing.
naar jullie naartoe. Maar het is zoiets als deze grote diefstal wordt bekend. Iedereen komt hierachter en weet wie zijn deze mensen en wat deze mensen hebben gedaan, oké? Want de corporation institution wil hun geld terug. Dus ik ken de sociale dienst, ik ken belastingdienst, ik ken corporation institution dat mensen lenen geld van en mensen nou recognize dat deze mensen of deze vrouw, omdat de hand is hier voor deze vrouw, mensen nou recognize dat deze vrouw heeft misbruik gemaakt van een steenhaak of steenbok informatie. A corporation institution now recognize wie is wie en wat is wat. Oké? Dus er is een eind voor een rammelie op boodschap de vrouw. Deze vrouw komt in echt problemen. Deze vrouw heeft echt chaos gecreëerd. Deze vrouw zit voor maanden geld te stelen. Oké, deze grootste diefstal. Iedereen access wordt gefreeze. Iedereen access. Door wat deze vrouw en deze man heeft gedaan. Oké. Dus ik hoop dat voor sommigen van jullie je krijgt om te horen. Een rechter is nou onto a couple. Een rechter nou recognize wat de couple heeft gedaan. Nou, we weten niet wie is deze koppel, maar een rechter is nou van op de hoogte wat deze koppel heeft gedaan. En deze koppel is in heel veel problemen. Deze koppel moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Ik hoop dat dit helpt, dames en heren. Niet vergeten, laat even een bericht achter. Thumbs up. Namaste.